Nou. Mooi hè? Prachtig. Kunstschilder Rein Halbersma presenteerde jou het boek Erg Wierd. Een boek over zijn werk. Ook is zijn expositie Boetendix en Binnendix te bezien in het Veskershuske. Het boek dat is uitgevoerd door Lau Dijkstra van Weidemeer. We hebben elkaar eens een keer ontmoet. En toen zei hij naar mijn werk en toen zei hij, nou dat vond ik mooi. En dan zei ik, misschien kunnen we er een boek van maken. Nou, zo zijn Sardinië. En dat hebben we dus nou, het oude hier hebben we daar maar aan de gang geweest. En ik heb dus mijn vriend, Jacques de Boer, die had ik vragen, was toch daar wat begeleidende teksten bij gedaan. En nou, zo is dat gebeurd. En nou is het de dag dus dat het eerste exemplaar Utrecht wordt. En dus de tentoonstelling, hier direct met mij te maken, maar ik heb voor mij het eerst exposeerd in het Museum Dokkum. En toen zei dus de directie, Hans Groeneweg, van dat is goed leuk wijzen. Als het boek eruit komt, als dan het parallel erin is met die tentoonstelling in het Viskershuisje. Ik heb hier jarenlang vrijwilliger geweest, altijd met nacht. Zodat dus is deze locatie de fruitzag. En dan ben ik een paar mensen die het werkje voor het museum en ik van dit museum, die hadden het natuurlijk heel prachtig mooi ingericht. Dat is echt een kunst op zichzelf. En Jan Dekker en Kees Boy hadden dingen. En daar ben ik heel wies mee. Maar die corona, toen waren geen 50 mensen in een ruimte trouwen. En hadden ze dat hier heel creatief hadden ze daar een oplossing voor gevonden. Om dat in tijd zetten te doen. Van heel dit een kwartier. En dat begint straks. Eerst is er even de officiële uitreiking vanzelf. En dan door ze om het kwartier. En mensen konden daarop inschrijven. Ze hadden een uitnodiging verstuurd. Dan heel veel mensen. En zat de heren van gewoon die dat daar kijken op haar, maar dat ik al haar vol rennen. De mensen die ik in het boek heb hier bij het Viskershuisje, maar ook in de boekhandels. In Kolm onder andere, Dokkum. En ze kent ook via de site wel, kunnen ze erop intekenen. De site van Bruna. Daar ben je voorlopig nog wel exemplaren. Ja, ik ben jood nog maar één kwijt. Dus die hebben wel gewoon al inschrijven. Aardig wat leuk. Dus, maar dat weet ik niet precies hoeveel, maar ik geloof van wel als een 150. Dus het begint er. Hè.